Faide. Mijn naam is Ilva en dit is Pangtori. Een aantal jaar terug had mijn oom een bezoek gebracht hier in Nederland en was hij bezig met een maiskolf. Hij hield heel veel van koken en hij zei in plaats van mais, koren. Ik was toen nog heel jong en ik keek hem heel vreemd aan, zo van wat is koren? Mijn moeder begon heel hard te lachen en ze zei van meisje, in Suriname zeggen we geen mais, we zeggen koren. En mijn oom keek mijn moeder aan van, is dat het niet hetzelfde dan? En zo zijn er heel veel woorden waarbij Surinamers hun eigen benaming daarvoor noemen. Een ander voorbeeld is fris. In Nederland zeggen we fris, maar in Suriname wordt er gewoon gezegd sof. Ken jij ook nog een paar voorbeelden? Plaats ze hier beneden in de comments en laten we samen ervan genieten. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.